Wat is er mis? Mis? Er is niets mis. Misschien volgens jou niet. Als iets je dwars zit, zeg het dan gewoon. Gooi het eruit. Oké, ik gooi het eruit. Maar verbeeld je niet dat ik dankbaar ben nu we nog iets verdoms moeten vinden. Je wist van tevoren al waaraan je begon. Ja, dat dacht ik ook. Wel, het spijt me, maar ik begrijp je niet helemaal. Welk deel hiervan voldoet niet aan jouw verwachtingen? Had je soms 5-sterrenhotels verwacht en dat we elke dag een gruzielement zouden vinden? Dacht je dat je met kerst wel weer thuis zou zijn? Ik dacht gewoon dat we nu al die tijd iets bereikt zouden hebben. Ik dacht dat je wist wat je deed, dat Perkamentus je op zijn minst iets nuttigs had kunnen vertellen. Ik heb jou alles verteld wat Perkamentus mij heeft gezegd. En we hebben al een gruzielement gevonden. Ja, en we komen er net zo gemakkelijk vanaf als we de rest vinden, of niet soms? Ron, alsjeblieft. Ron, doe die ketting af. Alsjeblieft, dit zou je niet zeggen als je niet heel de dag had gedragen. Weet je ook waarom ik steeds naar die radio luister? Om zeker te zijn dat Jenny's naam niet noemen. Of Fred, of George, of Mom. En dacht je dat ik niet meeluisterde? Dacht je dat ik niet weet hoe dit voelt? Nee, jij weet niet hoe het voelt! Jouw ouders zijn dood! Je hebt geen familie! Stop, alsjeblieft! Laat me los! Ga dan!